even zwiert. Maar toen stond dit er nog allemaal niet. Mitch, je moest ze vooral dadelijk even op... Hey! Hallo! Jongelui! Hoi hoi. Hoe is het? Goed. Goed. Ja. Dat is lang geleden. Werd sticht nog wie lang? 2016. Nee. Ja. 4 jaar? Ja. 2016. Ik dacht 2 of zo, maar... Nee. En toen stond dit er nog allemaal niet, hè? Toen waren we nog aan het slopen. En nou? Woont je hier al? Ja. Ja, al 2,5 jaar. Ja, Ja, 2,5 jaar. Het is nog helemaal net verdig, maar... Niet gans. Er zijn nog geen dingetjes, maar... Ja. En Dat weet, hè? ja, dit is natuurlijk dit is fantastisch, hè? Dank je. Dank je. Wie hoort het ook alweer? Als een Japanse... Shushugiban. Pardon? Shushugiban. Shushuriban. Ja. En beschrijf nog heel even van wat ook alweer de functie is. Het verbrennen, dat zorgt ervoor dat het hout 50 jaar beschermd is tegen beestjes en weersinvloeden. 50 jaar. Ja, zeggen ze. Zeggen ze. Oh, dan kent je je alt weer. Dat is wel de Dat bedoeling, was de hè? bedoeling. Dat Ja? was de bedoeling. Ja. Serieus? Ja. Ja? Ja, serieus. En kunnen we coronaproof binnenkomen? Ja, Van zeker. ons wel. Ja? Ja, ja. Oké, nou, als ik dan Veurgeest roel. Ja, ja. Kom Oh, weer. kijk nou toch. Oh, jongens. Ja, het gaat heel anders dan de buitenkant, hè. Van binnen is het... Wat gaaf. Van binnen is het helemaal wit en van buiten helemaal zwart. Wacht, dan gewoon ik hier. Want ik moet even, want het is 4 jaar geleden, was ik Ja. niet architect? Ja. En wat was ik ook alweer? Toen werkte ik als werkvoorbereider bij een aannemer. Oké. En in de tussentijd ben ik zelfstandig. Ja. Oh, een zelfstandige aannemer. Nou, ik ben aannemer. Ja, bouwadviseur, bouwcoaching, bouwtoezicht, opleveringen, keuringen, dat soort zaken. Oké. Ja, En dat gaat goed? ik heb niet te klagen. Ook niet in coronatijd? Nee, helemaal niet. Absoluut niet zelfs, gelukkig. Dus ik werk zat. En dich? Ja, ik werk bij Accedus Bouwrealisten. Dus een Bouwmanagement. bouwmanagementbureau in Roemenië. Oké. Als architect? Nee, als projectmanager. Projectmanager? Oké. Hartstikke leuk. Had zich niet Argentijnse roots of zo? Chili. Chili? Ja. Kijk. Kijk. Ja, sorry. Het is... Ja, Het is veel jaar geleden. Het is 2 jaar geleden. Dat is ook wel in de buurt, hè? Dat is- Ja. Maar is het geworden zoals je gehoopt had? Ja. Ja, Ja. Had wel bloed, zweet en tranen gekost. letterlijk. Ja. Letterlijk. Maar het is uiteindelijk wel geworden was voor gehoopt hadden. Want we stonden dus nou ja, In de keuken. in de keuken. Achterlijk. Waar is de keuken? Ja, dat is Waar is de keuken? Jongens, ziet je niet iets vergeten? Nee hoor, wacht. Nee, hoor. Ja? Oké. Ik ga hem nu opdoen en dan is ze... Dus dat Ja, is... vertel. Ja, trek ik. Ja. En dan een beetje door, ja. Juist. En dan, nou, het kind kan de was doen. Wat gaaf. Ja, dat komt omdat ik vind dat net zo schön, al die apparatuur. Dus dan als het gewoon allemaal weg is, dan rust in de tent. Dat hebben we bij de tv ook gedaan. Ik vind dat gezicht van Roel vind ik zo leuk. Want het knalt er gewoon vanaf. Je bent tegen ook hier. Het enthousiasme. Ja, Ja. je stroolt het ook gewoon echt uit van... het is er helemaal uitgekomen wat we gehoopt hadden toen. Ja, Ja. absoluut. Want we zien hier nog eens... we zien hier nog een paar keer langs gereden de afgelopen jaren. En dan hadden we het gevoel van het leed een beetje stil. Klopt. Kennen mij liggen? Ja, Nee, is- dat is ook zo. Ja. Ja, waar ik stilgelegen. Ja, goed, met de badjes. Het ging net heel hard, nee, dat klopt. En ook met het overlijden van de man. Ja, goed. Dus, Het had even aan de boetekant wel een beetje stilgelegen. Die mam is overleden.
Ja, in de tussentijd is mama na plotseling overleden. Plotseling? Ja, plotseling, ja. Ja. Het hoort erbij, hè? Ja. Helaas. Nou, leverneet. Leverneet, dat klopt. Ja. Ja, leverneet. Wat is er gebeurd? Hoef je geen antwoord te geven, maar wat... Ja, ze had een hartinfarct gehad. En dat was helaas fataal. Ja. Goh. Dus hij zou ook geen afscheid kunnen nemen van die man? Nee, in principe niet. Nee. En hoe lang is dat nou geleden? 2 jaar. 2 jaar. We stonden juist voor de verhuizing hij naartoe. Woonde hij op Porta Isola, het vakantiepark. En ik hou de ganse dag hou ik hij gewerkt, of 4 houden we allebei de ganse dag hij gewerkt. En we gingen het s'avonds naar huis en het s'nachts werd ik met mijn broer gebeld tot mama is overleden. Ja. Dus, Heftig, man. en toen was vlak voor 2 weken voor dat vandoor hij naartoe zou verhuizen. Ziet je inmiddels een beetje gewend? Ja. Ja? Ja. Want, niet met een of ander, maar ik weet niet of ik dat de vorige keer gezegd heb ook, 4 jaar geleden. Het is natuurlijk misschien wel het meest in het oog springende hoes van Steven Zwiert. Ja. Want het is Niet wat. Ik vind het persoonlijk, Steven Zwiert een van de visueel aantrekkelijkste dorpjes van gans Limburg. Dat is moeilijk te beschrijven, dat gevoel wat ik bij Steven Zwiert heb. Maar dat is een gevoel van nostalgie ook. Hè? Van mooie, prachtige, mooie oude panden. Ziet je ook een bezienswaardigheid in het dorp? Absoluut. Ja. We zeggen iemand gekscherend, elke keer als iemand een vraag stelt, dan zou een euro krijgen, dan worden hypotheek al wel betaald. Ja. Nou, dat is echt veel, dat ik nu langs loop en dan echt zo te kijken. En als er dan boete zijn, echt vragen stellen. Ja. Maar ik vind het wel iemand leuk. Je krijgt al de mening. Of die nu positief is of negatief, maar je krijgt al de mening. En ook negatieve meningen mogen. Dat is... Wat is dan de meest gehuurde... Ja. De meest extreme is toch wel, wat een lelijk zwart hoes, wat dit dat hij. Maar ja. Meestal zijn jullie een beetje terughoudend. En als ze eenmaal het verhaal erachter uittekst, dan snappen ze het wel. Maar dat is natuurlijk wel, ik vind het wel heel chic. Nou, vertel het nog heel even kort, het verhaal hierachter. Dat stond een zwarte schuur en we hebben een zwarte schuur teruggebouwd. Ja. Alleen deze zwarte schuur is natuurlijk wel echt een woning en heel erg duurzaam. Dus, en dan, als ze ook terug refereert aan een langgevelboerderij, traditioneel vormpje, de dingen als de komst met een opstapje binnen, dat is ook heel veel in de schuurtjes hier in Stevensweert, dat soort dingen allemaal, dat mensen het snappen. Ja. En dat ze de ramen niet ziet. Dus eigenlijk is het helemaal niet zo ver van het bed, als dat veel mensen denken. Nee, eigenlijk helemaal niet. Nee. En wat ik ook grappig vind, is dat ondanks het feit dat hij hangen helemaal geen gordijnen, hij is verder niks aan verduistering, Nee. maar van binnenuit heeft ze eigenlijk een heel goed uitzicht naar buiten, maar als ze op een straat is, dan heeft ze eigenlijk toch het gevoel dat de bewoners privacy hebben, want de kijkt niet echt zomaar makkelijk naar binnen toe. Nee. Dus het is geen etalage. Nee, nou we hebben nu ook sinds een jaar is de tuin aangelegd en nu groeit de hedra, die begint wat te groeien. Ja, dat is straks ook natuurlijk helemaal dicht en het doel was om het voor ons zo open mogelijk te houden. Dus we hebben een balans gezocht tussen oké, hoe maken we dat hekwerk, dus dat ze van tot 4 hij wel privacy hebben, maar weg kunnen kijken. Terwijl als ze onder op straat steeds, dat ze eigenlijk niet naar binnen kunnen kijken. Ja. Dat natuurlijk heel lastig werd. Dus daar hebben we eigenlijk een balans in gezocht. En nou is het ook nog eens nieuwsgierig mensen die dan hier aan de komen. Maar dat mag ik hem wel. Ja, zeker. Oh wacht, wie hebben ze nou? Wat grappig. Dat is ook eigenlijk, want als ze binnenkomt, hebben ze het gevoel van dat alles begane grond is. En dan is hij... ja, dat mag zo worden. Het is een beetje...
Ik heb niet geen leuning, dus ik weet niet of Zij, het moet ik camera oppassen dat afgewerkt geen is. leuning wordt naar boven toe. Oh, wauw. Wat een gaaf huis. En we stonden nou op de eerste verdieping dan. Ja. Maar dit is een heel leuk gevul van dezelfde hoogte dan. Vestingmerken. Ja, Ja. wat weer heel karakteristiek is voor Stevensweert. Als er bed gestoken kan ze eroverheen kijken. Oh ja, Oh ja, het raam is dichterbij dan ze denkt. en hij kent ze dus inderdaad, dat is een detail. Vind je misschien niet zo leuk omdat het niet Is nog niet verder. Nee, maar hij kent ze dus zien wat eigenlijk dit is. Ja. Ja, En dit ken iedereen van de bouwmarkt. ja. Dit is gewoon Het is gewoon OSB-plaat. constructieplaat, ja. Het is gewoon OSB-plaat. OSB, ja, wat druk onder vloeren zit en Ja. zo. En dan, als ze het verfs, dan krijgt dat dus een hele chique, Ja. bijna betonachtige... Ja. Het idee wordt, ja, we willen alles wit. Maar als ze alles met meubelplaatjes doen, dan wordt het wel heel strak en steriel. En op deze manier hebben ze toch nog gaat van textuur en leefde toch.